Jesse en Matteo. Jesse, waar moeten we beginnen met het verhaal van dit weekend? Vanavond, gisteravond of totaal? Het was niet veel vanavond, laten we daar maar beginnen. Ja, geen idee eigenlijk. Ja, ik weet niet. Maar waar lag dat aan vanavond, dat niet ging? Ja, dat is best een goede vraag. Ikzelf, ja, weet ik niet, gewoon, ja. Onderschatting? Zou kunnen, maar niet. Ik denk het niet. Ik weet niet. Ik weet het oprecht niet. Maar wat is het dan, Matteo? Is het dan bijvoorbeeld van, ja, je hebt die wedstrijd toch gewonnen gisteravond in Eindhoven met grote voorsprong. Laten we maar gewoon wat gaan schuiven met de puck. Ja, ik denk dat je gisteren gewoon een goede pot hebt gespeeld. Hè? Je wint 12-4. En dan denk ik dat je hier gewoon met een, ja, je onderschat ze dan. En je gaat er losjes in de wedstrijd. Maar je moet gewoon vol 100% erin zetten. Maar dat hebben we vandaag niet gedaan. Dat lukte gewoon niet. Ja, want als dit een wedstrijd was geweest van iedereen een wedstrijd gewonnen Eindhoven en jullie. En 1-1 en dan nog eens verder moeten. Dan hadden jullie niet gered vandaag. Nee, ja, dat weet ik denk. Dat is een moeilijke vraag. Maar vandaag ging die puck er toch niet in. Dat is gewoon, ja, kan gebeuren. Maar eigenlijk ook niet. Tegen zo'n team dan. Nee, het mag niet gebeuren, nee. Nee, het mag echt niet gebeuren, nee. Maar hoe ga je dan het kleedlokaal in achteraf? Wat voor gevoel sta je hier? Ja, wat voor een gevoel. Gewoon een beetje teleurgesteld in mezelf en zo toch wel. Ik moest gewoon winnen vandaag. Dat gebeurde niet. Nou, jullie kregen ook nog veel ijstijd natuurlijk vandaag, dit weekend. En ja, wat doe je daar dan mee? Ja, je probeert je best te doen. Ja, dat zeker. Gewoon je best doen. Ja, probeer een play soms te maken toch wel. Gewoon, zoals elke andere speler, gewoon hard werken. Ja. Het voordeel is, jullie hebben al twee gescoord hè, dit weekend. Ja. Nee, ik had niet gescoord. Ik had alleen een assist. Gisteren niet? Nee, ik had een assist. Ik had niet gescoord. Maar... Oké, maar die tellen we ook erbij. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja, dat is dan wel goed. Op dat moment dacht ik ook wel van oké. Let's go, maar ja. Ja, het is nu jullie tweede seizoen hè, in de hoofdmacht. Ja, of? Dit is mijn eerste seizoen hier, dus met de Benelink. Dus, ja. Hoe bevalt dat? Ja, het is wel vet. Het, is gewoon, het gaat drie keer zo snel, dat is normaal. Ja. Hoe zit het dan met de aanpassing? Ja, aanpassing. Dat moet je gewoon leren. Weet je, gewoon hard trainen en zo. Omschakelen in het hoofd, dat gaat vanzelf uiteindelijk wel. Het team vat mij ook wel goed op en zo. Dus. Ja, daar zit je inderdaad met gelouterde jongens tussen je in, hè, die je toch wel meenemen, ook op een training? Ja, toch wel. Gewoon achter werken, gewoon doorgaan. Zo. En hun zijn ook gewoon positief en zo. Dus ja. Matteo, jij bent een stapje verder als hem, hè? Oh, dat wil ik niet zeggen. Maar... Nee, maar qua spelen in de hoofdmacht. Dit is mijn tweede seizoen nu, dus één seizoen verder. Voel jij je vooruitgang sinds vorig seizoen? Ja, ik denk van wel. Beetje toch wel, ja. Beetje meer... Nou, een beetje veel. Nou, een beetje meer ervaring, denk ik. Eén seizoen toch. Het scheelt wat. Jullie liggen lekker in het seizoen, hè? Behalve, oké, die wedstrijd van vanavond, die vergeet er maar snel. Hoe valt dat? Hoe bevalt dat? Ja, goed. Beter als vorig seizoen. Dus we staan er goed voor. Ja, jammer voor vandaag dan. Maar volgende week gaan we er gewoon weer voor. Ondanks het verlies gaan jullie de koker in vanavond. En dan wordt er geloot voor de halve finale. Wie wil je hebben? Leeuwarden? Ja, geen idee. Dat is best een moeilijke vraag. Gewoon, ja, maar ik zou het gewoon winnen. Ja, zo zie ik het. Gewoon winnen. Ja. Gas geven. Nog een laatste vraag. Gaat niet over jou, maar gaat over je broer. Ja. Hoe is het met hem? Ja, goed. Goed. Bevalt dat hem? Ja. Gisteren, ik eerst assist hier en hij had gewoon een lekker goaltje. Dus ik denk dat wel goed... Oh, hij zit er midden in de competitie ook. Ja, dus goed is wel, ja. Jullie zijn niet zo'n sprekers, maar jullie zijn wel keien op het ijs. Vanavond niet zo. Toch, vanavond hebben jullie het toch best gedaan. Maar laten we hopen dat we nog veel van jullie horen. Dankjewel. Dankjewel.